Iets geheims over Reinoud. Kan niet. Reinoud die houdt van borsten. Reinoud Ritsma is de zanger van Vangrail, een populaire band op dwarsfeesten en andere gezelligheden. Hij is nu zo'n 2 jaar volledig dwaande bij de muziek en had zijn orenwerk op zijn. Het is nu vreed 29 augustus en Reinoud had mij Vangrail 4 optredens dit weekend. We hebben maar liefst een tank van 120 liter. Ach, dat moet ook wel als je op gas rijdt. Nee, maar hij moet alles in achterin, want anders kan onze vriend Herman niet mee. Wat is het? Zoveel mogelijk achterin. Hoeveel past er achterin? Ja, dat weet ik ook niet. Proppen. Ik ben hier sectionier en toen kwam ik naar de MAVO en ik zit in de trekker van de MAVO en ik zei gewoon mee op. En ik kocht bastonje op een rekening van zijn heideman bij de SFV-man. En ik ging in de oefenroom te zitten en hield daar een beetje spelen. En dat doe ik nou eigenlijk nog. Pot repeteren met die jongens en zo volle mogelijk spelen. En daar heb ik niet de weg van. En ik haal die mijn hartval en dat doe ik nou nog. En dat is het allerbeste, denk ik. Dus linksaf bij het interieur aan de eerste rechts is de woonwijk al. Oh, daar ben je er al. Oké. Dan ben je backstage. Hartstikke mooi, jongen. En nu, even overleggen met de organisatie van hoe we beginnen met een linecheck. We doen ook geen soundcheck met zulke locaties. Want dat kennen omdat de tent al hartstikke vol zit. Dus dan zo doen we dat. Dus ik ga even overleggen met een of ander. Ik ben begonnen met Jasper in 2000 ongeveer. Of nog iets voor 2000 of niet? Nee, dat was 2000. 2000. Toen heb ik ervan gekozen. Want ik weer mijn instrumentaal bandje en begonnen met orenmensen. En dat begon net lukken. Dat was hartstikke moeilijk. Toen kwam ik Jaspertje en ben ik weer opnieuw begonnen met Jasper. Toen ben ik heel druk dwaan met snowboarden en ik al initieerd. En toen hier mijn bandje. Daar zie je de vorige drummer in en dat ging net goed en dat vlotte net. Toen is mijn beste maatje Mem is overleden. En een van mijn beste maten is toen verongelukt bij een auto-ongeluk. Ik in Friesland. En het ging met de band net goed en toen zei ik, weet je wat? Ik stap je maar die hele brut. Ik stap in de auto, maar die jongen was Mem van overleden meer. En we zijn naar Oosten gegaan op een Bonnefoy. En we hadden een plakje staan in Oud-Frammers. En in Oud-Wiefke. En hebben we 3 maanden daar zitten in de snier. En ik hier gewoon pro contact met Jasper. En Jasper die zei van ja, we moeten eigenlijk wel verder en we moeten wel weer door. En ik hier weer al geen inspiratie. En ik dacht van ja, ik miste het verschrikkelijk dat muziekmaatje. Ik hier mijn gitaartje voor mij nam. En toen gingen we weer om. En hier in pro contact met Jasper natuurlijk. En toen hebben we spelen in de Poolstee in Roden. En wie met Christ. En toen gingen we de Sunnight. En een dik feest in de tent. En toen, dat was eigenlijk van mij een omslagpunt van nou maar wat erop pakken. En toen ben we echt, voor alles wat ik mij maken hier. En toen dacht ik neem je dat maar al. En we zijn erop. Dan wenst eigenlijk nou nog een deels bij die Norders, toch? Ik was nog bij mijn ouders, nou nog wel ja. Dus ik ben toen in 28 ben ik bij mijn ouders geweest. Dus dit wordt een hele stap voor mij, dat is in de gaten. Maar ja, dat is wel leuk. Ik kan een heel mooi tiert gaan zien. Vaak Famkes die komen in Amsterdam. En die komen soms 3 keer achter elkaar. We 3 shows in een weekend. En dan sliepen ze boeten. Heerlijk weer. Heerlijk weer. Als ze rennen naar ze moeten alles rennen, naar het station maar ze rennen, dan moeten ze 110 kilometer rennen. En dat doen ze echt. En dan kunnen de tas met ze bij hun en dan moeten ze bij u wezen. Heb je al een mooi bushokje gezien hier in de buurt? Ja, daar ergens. Een goed slaaphok. Ja, heel goed. Oké. Ja. Ja. Kun je niet meerijden? Nee, dat kan niet. We hebben geen ruimte meer, ja. Je hebt het toch al gezien, hè? Iets geheims over Reinoud. Reinoud die houdt van
borsten. Wat zeg je? Wat zei ze? Nee, dat je hobby's kano varen. Ja, Ja. dat is niet zo. Nee, ik ben heel blij met ze, nog steeds. En daarom ik wil nog een periblauw op, maar ja, ik wil graag een hoesje voor mezelf. En toen zeg ik dit. Ja, dit mag... Maar dat is net zoals als het snowboarden best is en dan is het een jonge rebels. Ja, dat denk ik nog steeds. Best nog steeds, maar Ja. maar als dan doen net zijn van nee, ik wil je waaien, ik wil op mezelf. Ja, nee, ik koe alles voor mij en ik koe alles voor dwaan. Ik ried de snijtemidje toch Vollenhoven en wist dat Reinoud ter optreden moest. Ik vreeg gewoon een inwenner werd de feesttent te stier en die zei: "Oh, ben jij cameraman Herman?" Toen dacht ik dat er al wat miswerzen zou. Reinoud hier al 2 uur alle inwoners van Vollenhoven instrueert dat ik komen zoeken. Ik maak aan, het had wel wat, zo'n tenten die het helemaal op een kop stiert. En dan had ze een eigen hoes, hè? Ja. En dan komt natuurlijk aan die mooie vrouw hier te wonen. Ja. Dat ken haar net oors. Ja, je weet het niet. Ik denk het nog niet hoor. Nee? Nee. Eerst maar even Nou ja, maar zelf een beetje ompielen. Toch? het had wel iets van huisje boven je beestje natuurlijk. Nee, dat wil ik niet. Nee? Nee. Ik wil gewoon mijn eigen stekje, dat is het punt even. Ja. En ik wil net zomaar in een flat waar je heb je zin om. Ik wil gewoon wel leuk wijn. Ja, dit is topsport. Ik ben helemaal drijfnat. Helemaal. Maar wel vet. Nou, dit is echt... ik stond zo net bijna te huilen, jongen. Echt waar. Ja, serieus. Maar het gaat zo neet en dan kun je helemaal niet meer, weet ik niet meer wat ik ermee moet. Het publiek gaat helemaal los en dan is het allemaal hartstikke mooi. Ik vind het allermooiste weer. Is het waar gezond? Ja, ik eet wel gezond. Dat is wel belangrijk. Als je 4 keer achter elkaar spelen, maar ze ook gezond niet. Maar ja, ik was gewoon in de beginfase, dan kon ik wel eten, maar dan kreeg je een frikandel of patat of wat dan gaat het hartstikke vol. Dus dat kan het. Dus hebben we in de rijder zetten erin en we altijd gewoon een goede maaltijd hebben. Ik van die jongens die opbouwen, ik ken het gewoon uit. Ja, we hebben op een bankje geslapen. Gewoon in het park. Ja. Dat is wel heel extreem. Ja, dat is wel. Jullie hebben het te vrouwen. Ja, zeker. Ik heb even op het decolleté van haar ingezoomd. Moet je even doen. Serieus, dat is mooi. Dat is echt niet best. Dat kost natuurlijk wat, hè? Kijk eens even wat eraan komt. Kijk eens even wat eraan komt. Kijk eens even. Wat een vette bak, hè. Yo, we zijn er. We gaan. Van die eenmaal zaken. Die bak is van mij. Ja. Mooi bak, hè? Vind ik ook. Vind ik wel leuk. Ik hou er ook wel van. Het zit ook wel noffelijk. Herman, maar als het aan het lekker achterin zitten, dus je lekker in sliepen. Want als de mensen nou schenken, hoe stoot er een uurtje was? Ja, ik weet het niet. Niks. Je ziet er goed uit. Je ziet eruit als een pro. Als een MacBook Pro.